De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u, Christus. In die tijd vertelde Jezus aan zijn leerlingen de volgende gelijkenis. Met het rijk der hemelen is het als met een landeigenaar die vroeg in de morgen uitging om arbeiders te huren voor zijn wijngaard. Hij werd het met de arbeiders eens voor 1 denarii per dag en stuurde ze naar zijn wijngaard. Rond het 3e uur ging hij er weer op uit en zag nog anderen werkeloos op de markt staan. En hij zei tot hen: gaat ook naar mijn wijngaard en ik zal u geven wat billig is. En zij gingen. Rond het 6e en het 9e uur ging hij nog eens uit en deed hetzelfde. Rond het 11e uur ging hij opnieuw uit en vond er weer anderen. Hij zei tot hen: wat staat ge hier de hele dag werkeloos? Zij antwoordden hem: niemand heeft ons gehuurd. Daarop zei hij tot hen: gaat ook gij naar mijn wijngaard. Bij het vallen van de avond sprak de eigenaar van de wijngaard tot zijn rentmeester: roep de arbeiders en betaal hen uit, te beginnen met de laatste en zo tot de eerste. Toen de arbeiders van het 11e uur kwamen, kregen zij elk 1 denarii. Toen nu ook de eerste kwamen, meende deze dat ze meer zouden krijgen. Maar ook zij kregen ieder de overeengekomen denarii. Ze namen hem wel aan, maar begonnen tegen de landeigenaar te morren en zeiden: deze hier, die het laatst gekomen zijn, hebben maar 1 uur gewerkt en gij stelt ze gelijk met ons, die de last van de dag en de brandende hitte hebben gedragen. Maar hij antwoordde een van hen: vriend, ik doe u toch geen onrecht. Zijt gij niet met mij overeengekomen voor 1 denarii? Neemt wat u toekomt en ga heen. Ik wil aan degene die het laatst gekomen is, evenveel geven als aan u. Mag ik soms met het mijne niet doen wat ik verkies? Of zijt ge kwaad, omdat ik goed ben? Zo zullen de laatste de eerste en de eerste de laatste zijn. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, dit is ook weer zo'n mooie les waarin wij gelukkig God leren kennen als iemand die een eigen wil heeft. En Jezus, die moet een glimlach hebben bij dit evangelie. Want in het begin merk je gewoon dat die eigenaar, die is allemaal mensen aan het verzamelen. Kom maar naar mij toe. En dan zeggen wij: ja, dat willen wij ook. Laat die kerk maar volstromen. En dan is het prachtig en goed. En iedereen die krijgt het eeuwig leven, krijgen ze met als een cadeau, krijgen ze erbij. Dat is die prijs, die denarii. En dan, wanneer die dan allemaal in dat goede zijn van die baas, dat hij al die werklui naar zijn wijngaard heeft geleid, dan draait Jezus de zaak in 1 keer om. En dan moet er uitbetaald worden en dan beginnen we met de laatste. Zo, 1 denarii, eeuwig leven. Het hele leven op de kop gezet en net tussen het overlijden, het ziek zijn, het overlijden en het sterven, daar zegt zo'n ziel in 1 keer tegen God de Vader: och, ontferm u toch over mij. Ik weet het ook allemaal niet. Van alles gebeurt in het leven. En dan die jonge pastoor, die dan van zijn 17e al naar het seminarie is gegaan en het hele leven heeft geploeterd en geprobeerd heeft om al die lui maar bij elkaar te krijgen, en dat lukt dan niet, want die hebben allemaal een eigen willetje en een eigen agenda. En dan krijgt die stakker daar
die krijgt er op 3, 4 seconden voordat hij sterft, krijgt hij ook dat eeuwig leven. Ja, dan moet je vertrouwen hebben. Dan moet je God leren kennen en dan moet je ook goed naar jezelf leren kijken. Want die mensen die de hele dag gewerkt hebben, die hebben ook de hele dag het vooruitzicht gehad dat ze beloond werden. Die denari. Die vreugde, die neemt hun niemand af. Maar die daar op die markt stonden, werkeloos, die mensen die ook kinderen, een gezin hadden, die daarvoor moesten zorgen en geen brood op de plank kregen, die stonden daar te balen en spannend en angst. En hoe moet dat gaan? En het is juist die grootheid van God die gewoon door dat menselijke heen prikt en elke mens gelijk wil belonen. Het enige wat een mens maar hoeft te doen, dat is ja te zeggen op dat aanbod om te gaan werken in die wijngaard. En goede vrienden, die wijngaard, dat is de kerk. En zonder die kerk wordt het een moeilijk verhaal om voor die eigenaar te komen, te staan en uitbetaald te krijgen. En daarom, goede vrienden, bidden wij voor elkaar. We bidden voor al die mensen om ons heen. Of ze nou gelovig zijn of niet, wij zijn die van dat eerste uur of van dat derde uur of van dat 6e uur. Laten wij ons verheugen in het feit wat er met ons gebeurt na ons overlijden. En terwijl we ons daarin verheugen, bidden wij voor al die mensen om ons heen. Zoals onze bisschop het in zijn wapen heeft staan, in Gods naam van mensen houden. Amen.